En dan moet ik het even hebben over de nieuwe nationale hobby... protesteren tegen asielzoekerscentra. Dat gebeurt tegenwoordig bijna elke dag. Gisteravond bijvoorbeeld in Zwolle. Blauwe rookbom bij protest in Zwolle. Ik dacht nog, hebben ze nou weer verloren van Go Ahead Eagles? Maar dat ging dus over een AZC. En in Steenbergen, bivakmutsen en fakkels... AZC-tegenstanders verstoren raadsvergadering Steenbergen. En dat is een beetje het beeld van de laatste week. AZC-protesten met niet alleen vernielingen en zwaar vuurwerk... maar ook gemeenteraadsvergaderingen die verstoord worden door demonstranten. En de gemeenten zijn het inmiddels zat. Zij voelen zich te weinig gesteund door de landelijke politiek... en dus schreven ze een brief. De burgemeester van Doetinchem zat bij RTL Tonight. Er is een brief gekomen van de Vereniging van Nederlandse Gemeenten. Die heeft u natuurlijk ook ondertekend. En daarin staat dat het echt uit de klauwen loopt. Ja, het loopt uit de klauwen. Dat is natuurlijk een beetje populair samengevat door Bo. Meestal is het dan iets van... overwegende de recente onrusten verzoeken wij, dat soort dingen. Kunnen de brief er wel even bij pakken. Geachte heer Schoofleden van het kabinet. Het loopt uit de klauwen. Oké. Ze zeggen het echt. Het loopt uit de klauwen. Nou goed, laten we dan eens even kijken... naar hoe erg het dan is bij die protesten. We beginnen in Zwolle. Ondanks die rookbom was het gisteren een relatief rustige avond. Het heftigste was eigenlijk dit. Gideon van Meijeren met een megafoon. Toen ik hoorde dat hier vanavond een protest georganiseerd werd tegen het wanbeleid, toen besloot ik om jullie een hart onder de riem te steken. Dit was dus de stem van Gideon van Meijeren door een megafoon. Alsof je een poster laat maken van een vlek op de bank. Oké. Afgelopen zaterdag was er ook nog een groot protest in Schiedam. Daar bleef het relatief rustig. De organisator zei na afloop... onderaan de streep mogen we trots zijn. Blij zijn dat we dit neer hebben kunnen zetten. Dat onze AZC-kritiek normaal uitgedragen kan worden. Oké, het kan dus wel AZC-kritiek uitdragen op een normale manier. Nou, laten we even luisteren hoe normaal het precies klonk daar in Schiedam. Ik hoop dat ze het serieus nemen. Linkse kankerzooi. Ja. Onderaan de streep mogen ze trots zijn. De gewone Schiedammer die wist zich gelukkig goed uit te drukken. Niet alleen bij de AZC wat erbij gaat komen... maar wat er dadelijk nog allemaal na mensen die nagezonden worden... hier naartoe komen. Na mensen die nagezonden worden? Ja, volgens de track and trace ligt die extra Somalië nu bij de Bruna. Goed, gaan we nog naar Amersfoort. Daar was het een stuk grimmiger. Er waren meerdere arrestaties en daarachter zie je ook de Prinsenvlag... vroeger gebruikt door de NSB. Maar dan is de vraag, is dat dan ook echt fascistisch bedoeld? Liepen daar ook echt fascisten rond? Ze noemen jullie nazi's en fascisten. Wat doet dat met u? Dat doet met mij helemaal niks. In mijn geval zouden ze nog wel eens gelijk kunnen hebben ook... maar ik denk niet dat dat voor iedereen geldt. What the fuck? Ja, ik ben een nazi, maar u moet de rest niet over één kam scheren met mij. Want dan zet je een hele bevolkingsgroep weg... en de geschiedenis heeft ons geleerd hoe gevaarlijk dat is. Nou, 2 weken geleden in Doetinchem, daar was het ook gezellig. Daar werd bij een AZC-protest ziek heil geroepen. En dan niet van een grote AZC in deze kleine gemeente, daar zie ik geen heil in. Nee, echt zoals bij de nazi's. En dan was er ook nog Noordwijk. Rookbommen, eieren en vuurwerk. Klinkt als een heel grimmige frittata. Waarom waren ze in Noordwijk zo boos? Dan ga je van onze kinderen, de winkels die gestolen worden, dat is het een groot drama. Winkels die gestolen worden, oké. Of deze man verspreekt zich, lijkt me sterk. Of er zijn asielzoekers die wel eens de blok eruit lopen... met een complete HEMA onder een jas. Dat kan. Er waren dus ook protesten die rustig verliepen. Bijvoorbeeld in Den Hoorn. Daar bleef het zelfs te rustig, vond de organisatie. En al heeft Den Hoorn meer dan 8200 inwoners... met deze opkomst lijkt het teleurstellend. Maar vergeet niet, er zijn ouderen die hier niet kunnen zijn. Er zijn mensen die moeten met de kinderen naar de sport. Er zijn mensen die konden geen oppas krijgen. Marco kon Pardel niet verzetten. En Annette der kat is ziek, sterkte Poekie. Nou, gisteren in Steenbergen verschenen mensen die wel een oppas konden vinden. 30 man trok daar naar de raadzaal. Er werden vuurwerk en rookfakkels gegooid en de hoofdingang werd geforceerd. En binnen klonk dat zo. En daarmee voldoet men braaf aan de verplichtingen om aan de spreidingswet te voldoen. Zoals ik tijdens mijn inspraak... Zo, hallo. Zal ik even wachten, voorzitter? Ja, wacht maar even. Volgens mij is mijn eten er. Ik ga even kijken. Nou,
In Bronkhorst werd er zoveel geschreeuwd dat de vergadering werd uitgesteld. En ook in Beuningen werd een raadsvergadering geschorst door protesten. Het heftigst was het in Doetinchem, waar de raadsleden achteraf zeiden... we zaten te vergaderen met gevaar voor eigen leven. Dat is toch gestoord? Vergaderen is al niet leuk. En dan moet je ook nog vergaderen met gevaar voor je eigen leven. Alsof je moet luisteren naar de stem van Gideon van Meijeren... maar dan door een megafoon. En... ja, dat is dus geregeld, ja. En gemeenten zijn hier dus klaar mee. Ze zeggen tegen Den Haag, wij voeren de wet uit. Jullie zijn de baas. Het is ook jullie verantwoordelijkheid. Dus dan moeten jullie ons wel steunen. Want dat gebeurt niet. Soms worden gemeenten zelfs actief tegengewerkt door landelijke politici... die de boel komen opstoken. Zoals in Helmond, weet je nog? Jullie zijn de baas in deze stad. Niet de burgemeester, maar jullie zijn de baas in deze stad. En accepteer niet dat de burgemeester en het college van wethouders het land op besluit nemen. Nou, dat burgemeestersbaantje in Helmond kan niet vergeten, denk ik. Maar Wilders ondermijnt dus vrij openlijk de lokale democratie. Vervolgens loopt het op verschillende plekken uit de klauwen... en gemeenten voelen zich daarna niet gesteund door het kabinet. Of zoals de burgemeester van Doetinchem zegt... Den Haag laat gemeenten in de steek. En voor alle duidelijkheid, die burgemeester is niet een of andere wereldwinkelvrijwilliger... die namens Bijeen burgemeester is van Deugerdam. Nee, hij is van de VVD. En hij voelt zich dus niet gesteund door het kabinet... dat voor 3/4 bestaat uit de VVD. Het is alsof Scooby-Doo zich niet gesteund voelt door de leden van Paw Patrol. Ik heb geen idee wat ik zeg, maar je snapt wat ik bedoel. En hij zegt ook, het kabinet was veel te laat met het veroordelen van die gewelddadige protesten. Ik vind het heel jammer dat in Den Haag het zo lang duurde voordat heel duidelijk werd gezegd, een stelling werd genomen, dat dit onacceptabel is. Ja, en we kunnen wel even kijken naar hoe ze het geweld veroordeelden. Mona Keizer bijvoorbeeld, zij is één van de asielministers. En haar reactie op de rellen in Doetinchem was... je schreeuwt niet, je vloekt niet, je sloopt niet, je bedreigt niet. Daar is geen twijfel over mogelijk. Maar ze zei er ook bij, je ziet dat de Nederlandse burger eigenlijk zegt... tot hier en niet verder. Of eigenlijk zeggen ze, tot hier en niet verder, linkse kankerzooi ziek heil. Dus de minister die beleid moet maken... zegt tegen de gemeenten die haar beleid moeten uitvoeren... ja, weet je, het beleid is gewoon niet meer te verkopen aan de mensen. En Keizer gaat nog verder, want gemeenten vragen haar dus om steun... om goed beleid, om betere wetten. Maar Keizer draait het liever om. Het draagvlak wordt steeds minder, de kosten worden hoger. We hebben steeds meer rellen. Wat gaat u daaraan doen als kabinet? Ze willen steun. Ik wil steun van hen om die 2 wetten door de Eerste Kamer heen te krijgen. De gemeente? Zeker, dat zijn allemaal wethouders. Die hebben allemaal lijnen naar verschillende politieke partijen. Oh, gemeenten moeten juist haar helpen. Dit is zo'n krankzinnige redenering van Mona Keizer. Zij denkt dat wethouders een soort lobbyisten voor de minister zijn. Dit is alsof een kind van zijn ouders een gek hoedje op moet. En het kind gaat naar school met dat gekke hoedje, wordt hartstikke gepest, komt huilend thuis en zegt tegen de ouders, steun mij! En dan zeggen die ouders, nee, want de pestkoppen hebben gelijk. Het is ook een heel gek hoedje. En dan zegt dat kind, help me dan, jullie zijn toch de baas? En dan zeggen die ouders, nee, jij moet ons helpen om steun te krijgen voor een wet tegen gekke hoedjes. Nou, ik weet uit ervaring, als ouder word je dan uit de voogdij gezet. En ga ik verder niet over uitweiden. En we gaan ook stoppen met deze vergelijking. Het duurt al veel te lang. Maar dus, Den Haag. Doe normaal. Laat gemeenten niet opdraaien voor jullie mislukkingen. En steun gewoon je lokale bestuurders.